Dankjewel. Zeg maar los, alweer heel hartelijk welkom en bijzonder Zekele Bergsma. Ja? En Andries natuurlijk, kijk altijd, hè? Ja. Ik had alleen nog van Douwen, wegen ziekte en oorzaken horen en daarom komt alle echt net. 3. Toen ik begon met muziek, was ik 8 jaar. Ik had er één liedskotje tussen goed was ik militaire dienstplichtige militair. Maar verder zou ik altijd spelen. En hetzelfde instrument? Ja. Ja. Want wat speel je, Jo? Bos. Esbos. Hoe oud ben je, dat je begon? Ik denk dat ik 15 jaar weer. En ik altijd mee? Ja, beugel en cornet. Je bent de enigste seniorenbrassband van Nederland? Ja, ik ben de enige brassband, seniorenbrassband van Nederland. Ja. Hoe bestaat het? Ja. Nou is natuurlijk wel zo boeten Friesland met een volle minder brassbands als in Friesland. Hè. Dat moet je er wel even niet betrekken. Maar dat lijkt natuurlijk het probleem. En bovendien, als je wat zuidelijker komt, ja, daar heb je fanfare, daar heb je harmonie, daar heb je ook wat meer keus. 1, 2, en... Ik ben 24 geleden ook. Een brassband bestaat normaal gesproken uit 24 blazers en 2 slagwerkers. En nou ja, hoe ouder, hoe sneller er wat gebeuren kan. En wij zeiden van, als we er een bij krijgen kennen, dat zou mooi wezen, want dan ga je geen, of tenminste dan krijg je geen gotten in het verhaal, in de bezetting. En in brassband is het wel zo dat elke muzikant die erin zit, die is gewoon hartstikke nodig. Want is het dreig dan om leden te vinden? Nou, het is best wel moeilijk. Sommigen dwaren het net aan. Want ze denken van, oh, een heel skof eruit west. Maar het is prachtig om er weer in te komen dan. De jongste zit zo'n beetje rond de 60 en de oudste is ook 84. En ik wil zeggen, kom erbij, muziek is prachtig. Daar ben je jong van. Want alle mensen die bij u binnen, worden oud. En als je dus de muziek speelt, dan blow je jong. Dan blijf je jong. Want je moet je best doen, hè? Je moet opletten. Hè? Ja, en geestelijk is het heel goed, hè. Dat is echt een hele goede ontspanning. Je vergeet alles eventjes en dan kom je er helemaal weer in de fleur. En dan kun je gewoon een weekend vooruit. Even lachen. Wachten, 2. En we zijn weg en ik ben benieuwd naar deze constructie. Dan denk ik, dat mooi niet. Dat gaat goed uit. Het ziet er goed uit. Kom op. Oké, in de volgende nog. 1980, nog niet de snelste tijd. Wat voor wedstrijd is dit? Het is een wedstrijd tussen Squal en Bedrogen. Nou ja, ze hadden een skelter gebouwd. En dan aan het eind hebben we zien wat het eerst wordt. Maar je hebt dit dus together mooi in Bedrodi. En hoe is dat gaan? Ja, heel goed. Ze zijn nu dan geen winnen hun daar, naar Drachten. En dan zijn nu dan kwam hun buurt in dan woord. Wist je wat tevreden nu in Skelter? Nou, ja hoor. Ja. Wat voor ontwerp is dit? Nou, dit is een boord. Ze hebben hier een SMST en die bouwen wat kraan, dat is van boord. We dan een meidje weer een boord en een kraan erop. Nou, ja, we hier, ja. Hij verder net voor gebruik maken van bedrijf, hij heeft meestal hetzelfde in. Ja, want het doel is dat je in gearworking met een bedrijf een mooie skelter bouwen zoen. Ja, en waarom ben je hem zo geweest dat je hem toch een bekend zelf op? Ja, nee, ja, ik weet net.
Weet al, ik het zelf ook wel, ja. Ja. Je krijgt wat sponsoring, dan kunnen we gebruiken, maar gaan we dat in. Iets minder dan 2 minuten te gaan. Iets minder dan 2 minuten. Oh, het schip geeft het, het schip geeft het. Oh, het schip gegeven. Nou, vertel maar eens even hoe die topconstructie van je. Ja. Nou ja, we gaan wel in de snelste tijd dan zetten. Ja. Nou ja, ik skop dat het zien on, dan weet bam. Ja, wij hebben geen bedrijf nodig, wij kunnen het zelf al. Dit is maart 48, dan ben ik aan het boord. Ik had 2 kamers om mijn voeten en dat gaat net samen. Nummer 6. 10, 9, 7. En we zijn weg. We hebben nog iets minder dan 2,5 minuten gaan. Nog iets minder dan 2,5 minuten. Nou hebben jij er al even jongen, nou je een prachtig mooie constructie. Ik dacht echt, ik denk nou je minder rapsten. Ja, ik red net. 0,6 seconden net of zo. We gaan naar de record afzetten. Snelste tijd van uur.